Hallo, ik ben Federico Heij en ik ben 22 jaar. Zoals jullie misschien al weten, dat ik op de transportgroep en op de receptie werk. Misschien kennen jullie me daar al van. Ik woon op de Pauwhoeklaan sinds aankomende 15 januari woon ik al 5 jaar op Cerelo. Ik ben door de recreatie gevraagd om een verhaaltje voor te lezen voor jullie op deze mooie, prachtige zonnige dag. Dus dat ga ik voor jullie doen. Het verhaaltje heet De Ster. Robin kan niet slapen. Hij ligt in zijn bed en het is al laat. Maar hij kan niet slapen. Knor slaapt al lang. Robin denkt aan het verhaal van Pichelmee. Hij denkt aan vrouwtje Ubelbuut, die onze lieve Heer wilde zijn. Hij denkt aan de vreselijke woorden van het tovervisje. Vrouwtje Ubelbuut is zot. Kruip maar gauw weer in je pot. Maar het ergste is, beneden is het zo gezellig. Robin wil helemaal niet slapen. Hij wil beneden zijn. Bij mama en papa en opa en oma. Hij hoort hun stemmen. Ze praten en ze lachen. Dat is het allerergste. Ja, dat ze lachen. En het allerergste is dat opa lacht. Robin wil op opa's schoot zitten in de stoel, naast de kachel. Hij wil zijn oor tegen opa's borst duwen. Hij wil opa horen brommen tot het kriebelt aan zijn oor. Hij wil over het ankertje op opa's arm aaien. Hij wil dat opa weer vertelt. Dat wil Robin. Maar hij durft niet naar beneden. Hij is al een keer naar beneden gegaan om te plassen. Maar hij moest helemaal niet plassen. Hij durft niet. Nog een keer, als hij weer gaat, worden ze kwaad. Opeens stapt Robin uit zijn bed. Zomaar. Hij loopt niet naar de deur. Hij loopt naar het raam. Hij schuift de gordijnen open en kijkt naar buiten. Hij ziet de tuin. Hij ziet de bomen in de tuin. Zijn klimboom en de andere bomen. Ze zijn kaal. Het is winter. Het is al bijna kerstmis. Robin kijkt omhoog. Hij ziet de koude sterren. Ze staan hoog. Hoog boven de bomen. De tuin is zwart. De bomen zijn ook zwart. Maar de sterren zijn helder. Ze zijn wit. Zo wit dat het pijn doet in je ogen. Robin staat daar en de sterren staan daar. En opeens ziet Robin tussen al die sterren een ontzettende heldere ster. En hij weet, daar woont onze lieve Heer. Hij schrikt ervan. Maar hij weet het zeker. Daar woont onze lieve Heer. Robin rent terug naar zijn bed. Hij maakt Knor wakker. Knor, moet je die ster zien? Robin tilt Knor uit bed en draagt hem in zijn armen naar het raam. Knor is nog niet helemaal wakker. Hij droopt nog half. Robin wrijft de slaap uit zijn ogen. Yes, uit de oogjes van Knor. Kijk, zegt hij dan. Knor kijkt, maar Knor ziet de ster niet. Robin ziet de ster ook niet meer. Er drijven dikke wolken door de lucht, dikke donkere wolken. Alle sterren zijn verdwenen. Volgende keer beter, zegt Robin tegen Knor. Knor slaapt al weer. Robin draagt hem terug naar bed. Ze kruipen dicht tegen elkaar aan. Beneden in de kamer zitten ze weer te lachen. Maar Robin vindt het nu niet erg meer. Hij is blij dat hij niet naar beneden is gegaan. En als je dan op deze pagina kijkt, zie je de ster. Dat was mijn verhaaltje voor jullie. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden en geniet nog van jullie dag.